Het is deze week de week van de Squalletuin. En daarom viert CBS de Berneweert uit Bornwerd het Boetenlesdag. Rekenen en taal en dat lekker in de boetenloft. Wat is de inhoud van dit figuur? Wij binnen nou rekkensom aan het meiden van meten en centimeters en inhoud en oppervlaktes en zo. We zijn een bingo aan het doen van de natuur. En wat houdt dat precies in? Nou, dan moeten we gewoon allemaal beestjes zoeken. Ja, we moeten allemaal dieren zoeken en dingen van de natuur. Nou, wij doen mij als squallen omdat wij dit heel wichtig vinden. Wij vinden het wichtig dat de benen in contact komen met de natuur. Wij doen net al in deze weken mee. Het is nou toevallig buitenlesdagen en de weken van de tuin. Maar eens binnen onze benen alle weken wel op het plein te vinden. Ik vind het echt heel leuk, want als het binnen is meestal achter een tafel en die werkt te meiden. En nu is ik groen erin en samen soms te meiden. Dus ik vind het veel fijner. Nou, gewoon. Ja, het is zeg maar niet, dat is een keertje wat anders. Ik vind het echt heel erg leuk, want dat we eindelijk weer eens een keer wat oors doen in de natuur. Wij vinden het wichtig dat de benen rekken je kunnen boeten, spelling doen kunnen boeten, dat jong oud helpt, dat ze elkaar in contact brengen met de natuur. En dus het is een speciale week, maar wij ervaren die week net als speciaal.